Ruim 2 weken geleden is de website van het Podiumfonds Land van Kuik de lucht ingegaan en heeft het Podiumfonds zich gepresenteerd. Heel kort voor de kijkers die het Podiumfonds nog niet kennen. Ja, wat houdt het in en ja, hoe is het eigenlijk ontstaan? Het is ontstaan als een initiatief uit de boezem van de Schouwburg en de gemeente Kuik. En het Podiumfonds is er om cultureel en maatschappelijk talent in deze regio de kans te bieden om zich te ontwikkelen. Dat is een mooie volzin. En het gaat erom om amateurs in de kunsten en om maatschappelijke bewegingen die een extra zetje nodig hebben te ondersteunen. Zowel met advies, maar ook met geld. Is dat nodig volgens u? Ja, dat is nodig. Het is een moeilijke tijd waarin we leven. De subsidies liggen niet meer voor het oprapen. Contributies van verenigingen die zitten al jaren ongeveer op hetzelfde pijl. Er is ontzettend veel talent in iedere regio, maar ook in deze regio. En wij denken dat het nodig is om de drempel om zich te ontwikkelen zo klein mogelijk te maken. Nou, daar willen we graag bij helpen. Heeft u veel reacties gehad nadat de presentatie is geweest, 2 weken geleden? Ja hoor, er zijn ontzettend veel mensen die bellen, die mij aanspreken natuurlijk ook. Hè. Als je met je snuffert in de krant staat, dan hebben ze zoiets: oh, jij was dan het Podiumfonds. En het begint langzamerhand een beetje te leven. Dat is leuk. Ja, maar goed, we hebben ons 2 weken geleden gepresenteerd. Dus om nou te zeggen dat het storm loopt, dat niet. Hè, maar we grijpen alle kansen aan om het Podiumfonds onder de belangstelling van de mensen te brengen. U bent zelf jurylid, samen met nog 3 anderen. Kunt u iets over de achtergrond van de juryleden vertellen? Ja, er zijn 2 juryleden die komen uit de culturele sector. Dat is John Floren. Hij is heel goed ingevoerd in de muziek. Directeur geweest van het conservatorium, van het LSO. Ik ben de 2e jurylid vanuit de cultuur. En ik heb een theaterachtergrond. Ik ben dramaturg van huis uit. Ik heb jarenlang directie gevoerd van theaters. En er zijn 2 juryleden. Jan van Eerven, oud-directeur van De Weijer, Boksmeer. Heel erg maatschappelijk betrokken, die uit die maatschappelijke hoek komt. En Joost Hendricks, raadslid van de gemeente Kuik. En ook heel goed ingevoerd in de maatschappelijke situatie hier in Kuik. En die 4 samen zijn de jury. Is het dan ook zo dat ieder jurylid vanuit zijn eigen perspectief een aanvraag beoordeelt? Nee, dat is niet zo. We beoordelen gewoon met z'n 4. Iedereen vindt iets van een aanvraag, maar natuurlijk wel vanuit zijn specifieke achtergrond. De een belicht wat meer de maatschappelijke kant, de ander belicht wat meer de kunstzinnige kant. Maar wij doen het met z'n 4 in gemeenschappelijkheid. We gaan er ook van uit dat we unanieme adviezen geven. Hoe neemt u uw eigen ervaring mee in een beoordeling van een aanvraag? Bijna alle juryleden hebben nogal een staat van dienst als het gaat over het beoordelen van aanvragen. John heeft bijvoorbeeld in het landelijke Fonds voor de Podiumkunsten gezeten. Ik zat even naar de naam te zoeken. Ik heb zelf jaren ervaring in het landelijke Prins Bernhard Fonds, in de adviescommissie Cultuur, Muziek en Theater. En Jan en Joost hebben ook veel ervaring met het beoordelen van allerlei aanvragen. Dus zeg maar, onze adviesachtergrond is wel geborgd. Maar waar wordt naar gekeken? Waar wordt op gelet? Wat zijn belangrijke punten bij een beoordeling van een aanvraag? Kijk, het belangrijkste punt is dat een aanvrager iets bijzonders moet doen. Om een voorbeeld te geven. Als een plaatselijk toneelgezelschap weer opnieuw dit jaar een blijspel willen uitvoeren, zoals ze dat ieder jaar doen, maar zeggen, nou, ik ga geld daarvoor aanvragen, dan zal dat niet in aanmerking komen. Als zij nou zeggen, ja, maar ik wil dat op een bijzondere manier doen, met een bijzondere gastregisseur, of ik wil eindelijk die kans een keer pakken om op dat podium te staan, hè, want dat lukt ons nooit, want daar hebben we geen middelen voor. Nou, als zij dus iets bijzonders toevoegen aan hun normale gang van zaken, nou, dan kunnen ze in principe in aanmerking komen voor een bijdrage. Een bijdrage, het is niet alleen een financiële bijdrage, het is ook advies, het is een podium. Ja, hoe gaat dat traject verder in zijn werk? Er zijn 2 sporen. Je kan geld aanvragen, gewoon simpelweg door een aanvraag te doen, hè, via de website. Daar kan je bij geholpen worden door even het contactformulier in te vullen. Als je nou zegt van, nou, ik weet het niet zeker of dit aan aanmerking komt en ik weet niet hoe ik zo'n aanvraag moet opstellen, kun je daar hulp bij krijgen, hè, van onze ambtelijke secretaris. En dan kan je een aanvraag doen. Een 2e spoor is advies. Als bijvoorbeeld een gezelschap zegt of een individu zegt, ja, ik weet eigenlijk niet zo goed hoe ik in die wereld moet thuisraken. Ik heb talent, maar ja, ik kom niet zo goed mee uit de voeten. En kun je me eens helpen? Nou, zoeken wij mensen voor jou, voor jullie, die dat kunnen. Het podium, is dit het podium van de Nieuwe Schouwburg Kuik? Ja, dit is het podium van de Nieuwe Schouwburg in Kuik. De vernieuwde Schouwburg in Kuik. Kijk, een schouwburg is geen paleis. Een schouwburg is er van de mensen.
is er van de gemeenschap. Het is een gemeenschapshuis, een cultureel en maatschappelijk gemeenschapshuis. En om dat huis zo laagdrempelig mogelijk te maken voor alle initiatieven, daarvoor is dit fonds. Wanneer zijn deze initiatieven dan uiteindelijk te bewonderen in de Schouwburg? Als ze klaar zijn. Kijk, maar het is natuurlijk zo, als je een aanvraag bij het fonds doet, dan moet je nog maar afwachten of je bijdrage krijgt. En dan vervolgens moet je het ook nog gaan maken wat je wil. Je moet dat stuk nog gaan instuderen. Je moet nog repeteren, whatever. Hangt er maar vanaf wat je doet. En dat betekent dat je bijvoorbeeld nu een aanvraag kan doen voor april, maar pas in september op de planken staat. Of volgend jaar december. Dat kan heel goed. Maar het is niet zo dat er straks standaard jaarlijks een paar dagen de Schouwburg geopend zal zijn om initiatieven vanuit het podiumfonds te laten zien? Nee, het is niet de bedoeling dat we gaan bundelen. Ieder talent heeft zo zijn eigen, zeg maar, zijn eigen tijdschema. De een komt in juni uit, de ander komt in december uit. De ander weer in maart. Nou, dat kan allemaal in principe gewoon gedurende het hele jaar de Schouwburg open voor dit soort initiatieven. Culturele en maatschappelijke. Nog heel even terugkomend op de aanvraag. Ja. Hoe moeilijk is dat om een aanvraag in te dienen? Als je een goed idee hebt, is het niet moeilijk. Het start natuurlijk bij het plan. En nogmaals, wat ik net al zei, als je gewoon weer datgene doet wat je ieder jaar doet, dan kom je in principe niet in aanmerking. Maar als je denkt van, ik had al jaren met die en die zangeres willen werken, of met die en die regisseur, of ik had al jaren op dat grote podium gestaan waar ik nooit de kans voor heb omdat ik het niet kan betalen. Nou, dat zijn in principe de plannen die we ondersteunen. Mocht je nou moeite hebben om aan de richtlijnen, om op basis daarvan een plan in te dienen, dan kan het fonds je daarbij helpen. De meeste mensen hebben waarschijnlijk wel een idee van een cultureel initiatief, maar maatschappelijk, waar kunnen we dan aan denken? Nou, een voorbeeld. Ik zat net in de auto en ik hoorde op de radio een initiatief van Omroep Gelderland over een voedselbankactie. Voedselbank, heel erg nodig in deze tijd. Ontzettend veel mensen die gewoon niet de middelen hebben om met kerst een mooi hapje te eten. Nou, als bijvoorbeeld een initiatief van de voedselbank denkt van, ik maak een speciale manifestatie in die Schouwburg, een dag lang, met een beetje cultuur, met wat muziek erbij, met wat theater erbij, met wat zang erbij, en ik zamel producten in vanuit deze regio, en ik heb daar die Schouwburg voor nodig, van harte welkom om aan te vragen.